avontuur. Wist u nog dat Bebulu juster zijn lippen zo saai vond, dat er meende dat er op avontuur mast? En dat het zijn Sipke zei dat het tocht dat omke Willem wil mij naar Amerika varen woer? Sipke vond het nog al een avontuur. Maar dags wienen ze te jaren naar omke Willem daarom. Wel, ja wees, Amerika. Prachtig land verzeld. Alles is net wel 10 keer groter dan je. De apen, de leeuwen, de toren, de flats. Ja, naar Amerika. Wat zou dat een groot avontuur wezen. Ja, omke. Zei Bebulu. Maar ik al om erheen te varen. Met de boot bedoel ik. Oh, dat zou echt een avontuur wezen. Willem! Ja, Willem! Ja, nou ja. Willemiete! Nee, noem maar een mooi bootje, jongens. Want ik leeuw... Hier komen! Dat mooi gesprut, de mooi gedoet, de sprutjes Gerard. Hier komen! Ja, dat avanceert het niet vanzelfs. Sprutjes. Sprutjes. Hij liet Amerika zitten voor sprutjes. Oh, boh. Ja, dat valt mij ook al. Omke Willem was altijd wel op reis. Oh. Mismoedig gaat Bebulu in het gas zitten. Hoe moet het nou met mijn avontuur? Sabbelebi kan eens nooit wat. Emeleter. Wilst het goelen hem naaien stiert als het leidje. Maar Bebulu, de vrouw is soms vol van avonturen en mooie dingen. Waarom zocht hij net nee? Vindt Sipke. Maar het helpt niet. Bebulu bleef erbij. Hij had een griezelig saai bestaan. Oh. Wat is er gewoon als geen beestje begrijpt? Oh, wat een teleurstelling. Al die boeren. Het binnen maar zuurtjes hier. Ze zeggen haarzelf er liefst. Miauw. Correct. Het is vreselijk. Emel het Bebulu. Sipke zucht ze beide naai. Nou, dat had ik wat. Die Bebulu. Hij zucht heel dan het meer naar wat er wol had. En als er dat moon vol dwaasel? Oh. Maar hoor, wacht je. Ja. En voorast lekker sliepen.